we gaan het juist over de Olympische Spelen. Daar moeten we natuurlijk toch even over beginnen. Janko, daar was in die leven 4000 mensen geïnterviewd. Ja, Maar haast minimaal. koning Willem-Alexander wel eens interviewd. Nee. Nee, ik doe alleen nog Celebrities. belangrijke mensen. Nee, maar kist wel stellen dat als koning Willem-Alexander ooit interviews had, want ik kom maar aanstop, maar dat is dan juist wel bij de grootste interviews van Nederland. Oh, ongeveer. ik voel hem aankomen. Want Ja? een van Ian van u zullen hem wel weer interviewd hebben. uw collega's. Janko is het net, ik ben het net. Een van uw collega's had hem interviewd. Laten we maar even zien. Hoe heeft u beleefd? Ja, nou we hebben natuurlijk, ik denk met alle Friesen samen hebben we hier naar gekeken en met alle Nederlanders samen op zo'n manier 1, 2 en 3. Totaal onverwacht denk ik, maar zo verdiend en zo. Die als Friesland liefhebber moet dit toch extra doen, toch? Ja, nou, als Nederland liefhebber doet het me ontzettend veel. En we zijn heel blij dat we erbij geweest zijn. En we weten dat iedereen in Nederland en in Friesland ook genoten heeft van deze topprestatie van 3 van onze beste schaatsers. Ja, jongens. Wat een interview, hè? Welke traject dit? Wat een goeie. Dit is Tattoos Vitjen. Dit wie nijdt 10 kilometer. Sven Kramer pakt toen zilver en Jorrit Bergsma brons. Bob de Jong. Of Jorrit Bergsma goud. Bob de Jong brons. Maar wij bepraten het nice van de oude Wieken in En dan Friesland. ook als maar een fragment van Tolviolien. Van hey, toen heb ik Willem-Alexander. Ik heb Willem-Alexander. Ja, ja. Want dat is relevant, ja. Goed zo. Dat is toch knap van mij, of net? Heel knap. Oh, je bent Heel net, krustig op die. je bent net echt van onder de indruk. Nou, ja, Had al toen zo'n wel, wat maar van dat Koningshoes vrienden. Tolviolien. Ja. Ja. Door helft hem ook al jaren naar voren. Ja, Dat eigenlijk- dan weer goed door. Waar is de bekendste of de meest beroemde die het ooit voor de camera gewoon heeft? Ja, dan komen we altijd uit bij de daar staan de koning gewoon. Nou, oké, alsjeblieft. Ja. Nou, Doe Sofie Hermans. Ja, zo. Nou, ik weet niet of dat de bekendste is, maar ja. Rapper Shorts. dat is de grootste die Danny. je ooit interviewd had, Janko dan. Ja, Rapper Shorts. Jolke. Rappies. Dat ook. Ja, dan kom je op een minister of zo inderdaad, ja. Dat is Versailles. Jos Siebrand op denken. Ik zei het te denken. Grootste. Johan Derksen. Zo. Oh. Ja. Hij is heel cameraschuw, die man. Dus dat is toch wel knap. Ja. Ik heb Wilfred Genee ooit interviewd. Tjö. De Arjen de Boer van RTL. De Fries van de Wieken. Waar is deze week de Fries van de Wieken? Nee, Is dit... klopt wel, want hij jekt erop in, want hij had het nou over koning Willem-Alexander. Maar de wie deze week Ian van collega's. We krijgen nou al de Fries van de week. Ja, we krijgen nog de Fries van de week, want we hinten Willem-Alexander. En ja, als je doet Willem-Alexander, hebben we het terug hoe die horen Willem. Uw eigen Willem. Ja, laat me eerst maar even Jerre. Nee, de race van Femke was uniek. Zo vlak boven haar PR op een laaglandbaan. Dat was niet te verslaan. En daar kwam Jutta eroverheen. Het was bovenmenselijk. Het was allebei fantastisch wat we gezien hebben vandaag. Dankjewel. Waar is de Fries van de week? Willem Vermeldvoort. Willem Vermeldvoort. Uw eigen Willy. Uw eigen Willy. Ja. Koning Willem. Ja. Die zit er, die stond er in dat team en Elhoes. Die stiet eigenlijk te wachten op Femke Kok, heb ik begrepen. Maar die kwam net. En toen dacht ik bloot toch steen. Want volgens mij komt Willem naast nog wel. En inderdaad, er komt eerst een heel rigide beveiligingszone. Dus tussen die beveiligers stroom de microfoon naar voren. Wat voelde je ervan? Nou ja. En de cameraman die wist het ook net dat dit gebeurde. Zo die krekt op die draaide maai. En die zegt, hey, de koning. Oh, knop op die on. Dus ja, hele mooie inkopper van Willem Vermeldvoort. U's Willy. Uw eigen Willy. Bij de nationale Willy. Mooi voor uw eigen Willy. Ik vind het ik verzinnen. Ja, zeker. Want het is best wel... Hij had geen accreditatie en hij is daar toch. En hij krijgt echt een soort voor elkaar onthouden. Ja, hij doet het dat goed. vind ik wel Willem en Wander trouwens. Ja, we hebben op web en app hebben we mooie verhalen uit Milaan. En Mooie social- vlogs, op dat socials is en goed. zo. Dus, Maar de discussie werd het al een week hoe Ja, wie sinds nou dit film. dronken of net? Precies. Het klinkt als satire. Hoe Wie het die klinkt. smoor? Ja, het Wie klinkt is ook Willem Lucky Smoor? TV-achtig. nou, ik vond het wel een nice keer. Want U's Willem sowieso. Oh. Nee, U's Willem hier mij dus appt van, nou, Willem van dus Ja. ik moest shirt dat interview. Ik denk, goh, knap. Hij hier Willem-Alexander op de camera. Op dat moment valt hij net echt wat op. Alleen nog later komen er alle berichten van mensen die reageren. Oh ja, Willem-Alexander, ook mooi in de olie, mooi smoor. Die heeft een gezellig joen. En als dus maar dat in de achterholle, dat fragment verromsjust. ja. Dus Janko, hij is nou correct het fragment, jongen, nou, wie leuk. Maar als we nou nog eens dat fragment instarten zoen. En nou maar de gedachte, Willem-Alexander had je een paar biertjes misschien al hoorn. De race van Femke was uniek. Zo vlak boven haar PR op een laaglandbaan. Dat was niet te verslaan. En daar kwam Jutta eroverheen. Het was bovenmenselijk. Het was
allebei fantastisch wat we gezien hebben vandaag. Dankjewel. En dat is natuurlijk wel valt. Ja, volgens mij Draait ik een beetje. Volgens mij hebben we een soort futlutsen bij het interview. Ik vanuit het allemaal weer genoeg. Maar ja, Maxima die hem af. Willy! We gaan naar huis. We gaan naar huis. Kom. Ja, kom op. Maar als een dronken Kane Willem-Alexander Nijdwa moest, dan klonk het ongeveer zo. ja, Ja. dus maar die wetenschap van... of maar alleen nog al die opmerking achterhollen. Hetero. Sopen. Nou, Just dus dat interview heel ooit. Dat wat vind ik ik wel heel ken grappig. op zich altijd zo is. Als is mooi weer, maar boeien. Ja. Toch? Leuk voor het mandje. Maar ja, hoor. Maar ja, hij Willem stond zelf er in het weten. TMNL-huis. Ik zeg een oranje paus voorbij komen. Ik zeg, wat zeg ik al net van de week. Dus Bereid een Friese trui, zeg ik Ja, ergens. hij is Ian van Huus. Hij is een koning van het volk. Dus dan mag dat ik wel toch. Tuurlijk. Ja, die Brein Friese trui, die man die is altijd bij alle retreatwedstrijden, maar is helemaal je Fries. Ga nou niet nuanceren. Gewoon een hele grote breide Maar Friese dat is trui. dus cultural appropriation? Is dit van deze man? Dat Nee, maar het is net zo'n leuke vent. Maar Die goed. hand op Ja. Zo. Maar jongens, waar Maar nee, vertel dat ik even. Ja. ja, nou, Ja, het is vertel even. hij mag heel graag op een volgroen. Oh, ja. Dus hij had die trui aan en ik oordeel waar een camera is, die ziet hij op en dan, dan weet hij dat hij de kans onwijzig is dat hij interviewd wordt. Het is een slagen. Ja. Weet ik veel waar ik ga Ja, hem maar het is natuurlijk een imposante verschijning. Ja. Daar haast ik net omheen. Nee, dus ik snap ik wel dat Willem dat Letterlijk ding had. Van u Willem naar uw Femke. Supermooi natuurlijk, zilveren medaille. Maar correct achter Jutta Leerdam. Hinium dat ik vond was supermooi. Toch, ik wil een beetje balen. Nee. Ah, ja. Ik denk dat een heel soort mensen hier, wat ik hier, toen zie die Tierdel zetten, dan denk je toch, dit ken Jutta Leerdam toch gast net beter. Nee. En die doet het wel, dus het is ik hartstikke knap van haar. Maar Maar ja, dat die- wie het. Tuurlijk op het moment dat zij die race del zet, denk ik, nou, dit maat haast wel binnenwijzen. Dit is zoveel rapper als de rest. Alleen ja, Leerdam komt er nog best wel een stukje onder. En zat zelfs uit, ik reed een van mijn beste 1000 meters Ja. en Jutta is gewoon een rapper, ja. Soms just een race rond en dan denk je van Derby wonnen, Daarom want soms hij dan of nog- hier is een gelokkige Lottinghoorn, maar dat wie in dit geval ik Zit er een net zag. Chinees in het paard, Ja, dat soort bijvoorbeeld, dingen. ja. Maar nee, dan wil je alleen net... Had Janko enig idee waar we toch? Ja, het Ja. is lange baan fietsen. Hoeveel minuten had je al dit? 0. Ik heb helaas niks mooi gekregen. Oh, ja, Die meesten besteen gewoon, hè? Ja. De winners meesten niet niks van de ik Olympische zeg lang net alles, maar dit is Nee. wel weer het oren uiterste. Ja, weer baal, want er zit nou snowboardcross. dit kost het weer een uur, hè? Ja, Glenn Dubois is bezig. zit er dan op dan? Ja, wat een tempo-match. Is er nog iets waar je heel erg naar iets gekomen dit? Vind ik een beetje... Sneen 400 meter vrij. Ja, Ja, Femke Kok. ja. Het ijshockeytoernooi is nou begonnen hè, voor de Mali. Dus dat vind ik altijd wel mooi. Vind je geen zak om. Is er nog iets waar je won naar Schengen dan? Of Cambuur. Altijd deze keer wel terug. Ja. Ja, die kan niet op de winter spelen, want dan gaat het nooit terug. Nou, dan gaan we naar het Heudenijs van deze week. We hadden jij er al zo gewoon. De 34-jarige taxibusbestuurster die tweeling onder invloed van GHB op een lijnbus botste, had deze week een feeststraf gekregen van 4 maanden. Een keer is haar een re-ontsissing van 3 jaar opline. De vrouw verklaarde dat ze de drugs per ongeluk nam hier. Het zoer van haar partner Westhaven, die het god meurkst maar drinken in de koelkast bewaren. Ik zie je dit geef mogelijk te verwidgen. We hebben gerutsk op daar, jongen. De Rogbank vindt dat geen onnemelijk scenario. De verklaring kan pas bij de Rogzaak meer als 2 jaar na het ongeluk. Ja, ik vreeg me dan toch af, zo zij, die bestuurster van die taxibus, toch hebben. Ja, ik maak er gewoon een mooi verhaal van. Ik zie zo ze dat toch, hè? Nou ja, ik denk dat vooral haar advocaat had bezocht. Hè. Maar, En is dat dan echt logisch? Want je precies er vooral toch zo volle mogelijk uit te halen? Of is het, maar is het ook niet een beetje ethisch onverantwoord? dat is toch, nou, het is wel een beetje de rol van die advocaat, toch? Dat je iets finer bent, toch die cliënt ja, misschien een mindere straf krijgt of de straf zelfs ontrint. Of dat is die taak als advocaat van de verdachte in dit geval. En dan is het het ministerie in dit geval om te zeggen van, ja, wij hebben uw zaak zo sterk. Maar hoe wij de rug rennen in dit geval. Ja, keer terug te maar het ministerie van ja, net, door zoals net onnemelijk leuk. Ja. In die brei van Friese worden. Dus ik denk dat we dat alle wel vinden dat net een heel onnemelijk verhaal wie. Van ja, ik heb per ongeluk hier naam in de mjölksdrank van mijn vriend. Ja, Mjölksdrank. mjölksdrank, ja mooi hè. We hebben uw eigen Saskia Belleman hier rond tafel. Janko Christ, die had namelijk het vonnis lezen. Kom maar in, Janko. Nee, ja, ik ben even benijd of de rechtbank Lode dat zij dat per ongeluk drukt. Maar dat wie dus inderdaad net zei. Dus, maar wat ik nog wel, wat mij Eigenlijk opvalt... wat Dirk stier. Ja, maar dank je.
Maar wat mij wel, die straf is natuurlijk heel leeg, 4 maand in wezen. Justitie eerst, officier van justitie eerst het overmannen werd Nou, jouw onverantwoordelijk. Ja, want shit is de. Onverantwoordelijk. Nee, onderbetingst. Ja, sorry. Nee, maar het is best wel heftig dat zij natuurlijk. Nou ja, we hebben er eerder over gehad, maar zij had dus GHB onder invloed van GHB en binnen dus 2 mensen. Ja, die de zwier van Woenen rekken binnen. Draaien eigenlijk zelf. Die busfeur had ik niet meer die. Ja, dus het is gewoon heftig. En als je dan 4 maand krijgt, dat is natuurlijk wel heel weinig voor je gevoel. Het is wel zo dat zij, naast die 4 maand, dat zij nog al die dingen verdwaan had. Zij werd ik opname. Ja. Zij mat per se psychische hulp vinden. Ik voor haar verslaving. Dus het is net zo dat ze een 4 maand van burn-out is. Ze gaat voor mij wel 3 jaar, in elk geval 3 hier een bepaald traject in. Waarbij ze had ik altijd melden maat om zoveel dagen. Waarbij ze geen GHB meer hebben, maar dat ze haar bloed checken en dat soort dingen. Dus komt er wel heel wat patiënt. Ja, en ze maar dus 3 hier net achter het stuur, maar is dat nog om elkaar keppelen? Want dat ja, voor mij wel, want het is al voorwaardelijk. Als je dan op een gegeven moment veromvallen in je verslaving, dan zoen je steeds een keer net steeds van ja, nou 3 hier. Ja, oké, de bent verslaafd en dan had je net een afspraken, maar je hebt geen rijbewijs waarom of je kist nee, zeker. En boven dat maakt ze van mij, ik werd de cel in, ja, hè, omdat het voor mij 8 maanden voorwaardelijk is. Als ze dan 4 maanden zitten, maar sowieso. Ja. Janko, daar woest het heel graag hoe 12 verschillende nice-feitjes nog hebben. In de groepsapp wie is daar weer heel erg mee bezig. Oh ja. Eerst eventjes over de Epstein-files. Waarom was daar graag wat toe zitten? Ja, dat is, vind ik het, dat voor mij het nice bericht van het hier. Want wat zit er in de Epstein-files? Drachten. Ja, ik hiet al tot 8. Drachten. Vieze goal dat is best. Waarom verbaast het me bij niks? Je hebt mij net omlezen trouwens. Nee, maar we hebben een vriend en die komt uit Drachten. En waarom is nou wel precies Drachten? Maar die heel veel bij me komt uit Drachten. Oh. Maar die ken ik al heel lang en dan kom je ergens in. En nou, wij komt Stolwaaien. En dan moet hij dan niks is dat hij Drachten komt. Nou, en dan is het altijd, ach nee, wel, Drachten. Ja, sorry. Hier is een station. Sorry. Ja, ik kom uit Drachten. Ja. Wist wel, Drachten is gewoon het lelijke eentje van Friesland. Altijd. En dan vind ik het fantastisch dat Drachten dan weer in de Epstein-files... Voor de duidelijkheid net omdat er nou een hele actieve ondergrondse ring van vrouwenhandelaren actief is. Nee. Maar het wil ook in een werkmail van Epstein of on Epstein kwamen er voor. Ja, in Drachten hebben ze... Wat weet ik weer? Shared space. En dat werkt het wel goed. Dus dat moeten we hier in Amerika misschien niet Zij Oh. Dus het was wel een beetje... Ook nog binnen de Epstein-files stelde het niet zoveel voor. Nee. Dat was dan wel weer jammer. Wel fascinerend. Ja. En in Drachten, ik gebeurt het dus. Ik het wel verwacht. Ja. En er is een dolfijn ontspoeld. Een dolfijn? Ja, ik zie het. Ja, Gewoon dolfijn toch? Ja, sorry. Het ik hier dus van de morgen even noemen, maar ik hier van de morgen maar Sibrand hoor en die zei dolfijn. Ja. Jawel, ik zei dat ik eventueel niet op trein en dus zei ze die dolfijn. Toen dacht ik al, het is dolfijn. Oh. Maar dat ik dolfijn is. Ik hier deze week het woord nijbespreking werd verhoren op een website in nijbesprek. Niemand in Friesland zei dat, maar ja, wij moeten nijbespreken. Want dat je helemaal in dit boek. Dus dit boeit je niet, Roelof. Oké, iets maar een dolfijn. Er is een dolfijn ongespoeld op het Waas. Bij in het gespecialiseerde opvangcentrum van SOS Dolfijn in Annapolona is het best volendaags onderzocht door een bistendokter. Het is heel speciaal dat een dolfijn onspeelt. Dat gebeurt haast nooit. Ja, want ze zitten niet in de Waadzee. Nee. Dus dat is wel bijzonder. Hast er nog een update, Roer? Wie een namme? Ja. J. Lin. Ja, ze heet dus J. Lin. Ja. Dat is even vregen. Ja, ik denk, wie neemt nou die dolfijn dan J. Lin? Oh, ja. En hoe komt Ja, maar hij het? heeft die mensen die van zo'n dolfijnen tatoeage op een enkel. Oh ja. Maar die had ik altijd Jalen. Ja. Ik vind het dan in die Vanity. Ja, wel een passende naam. Ik dacht, dat is waarschijnlijk een van de meiden van Holland of zo. Oh ja. J. Lin. Jalen, Ja, maar die heeft vaak dat. Priscilla. Stukse naam, ja. Goed, ja. Nog net de volle nemen. Oh, sorry. Maar hoe weet je nou maar de dolfijn? Heb je de nacht goed trok om? J. Lin Ja. Oké. is de nacht redelijk trok aan, maar het gaat er net top. Oeh. Maar en waar is hij nou heen? Jalen. Nou, dat Annapolona centrum in toch? Nee, Annapolona. dat opvangcentrum van Dat is in SOS Noord-Holland. Dolfijn. Ja, Ja. bij Wierum onspeelde dolfijn J. Lin is de nacht goed rok aan, maar situatie bloedspannend zit als kopbuis op een website. Dus wij houden het absoluut. We slaan een kruisje voor de Jalen. gaten. Ja, wat ik er nog eens is wil Pray for Jalen. Nee, maar dat is want ik had op TikTok zie ik op een gegeven moment ik in een soort dolfijnenfuik. Dat is trouwens dat is maar opzet. Maar het schijnt dus te wijzen dat mensen die dan maritieme biologie studeren, die krijgen dan heel snel een hekel om dolfijn.
Omdat dolfijn binnen best toek. En die hebben best wel een hoop sociale intelligentie. Maar, nou ja. En mensen die maritieme biologie studeren net. Nee, die is zeker niet. Nou, zo doe je wel wat normaals. Maar goed, maar dolfijn binnen dus vreselijke beesten omdat zij dus verkrachten. Seks hebben met orenbeesten dan dolfijn. Omdat zij orenbeesten pesten en mooi een prooibjatje. Ik ben een beetje de Epstein zonder de visken. Nee, absoluut. Dus, en dan binnen wel meer beesten die dat doen. Maar dolfijn, juist omdat ze toek en sociaal intelligent binnen mensen die dolfijn meer bestuderen, die vinden de dolfijn helemaal niet meer leuk. Maar we Jalen dan wel opvangen? Nou, dat is een goede vraag. Dat is een verschrikkelijk beest die krijgt. Maar als hij de kans krijgt... Ja, dan, daarom. Dus dat mag het net wollen. Nee. Het voelt lekker wijs, het dolfijn. Oh, hier denk ik wel aan eten, ja. Vis is jong, toch? Dus dan, Ik vind visbol. het visbol. Dat wist ook. Ik eet het leven, hè. Nijsmakkers.